Pest je ver, pest je ver. Wordt u gepest, maakt uw mand dat voor je klaar. Pest je ver, pest je ver. Wordt u gepest, maakt uw mand dat voor je klaar. Pest je ver, pest je ver. Daarover gaat het liedje, dus luister maar. Pest je ver. Er was eens een meisje op school, noem ze haar Emo en zo. Pest je ver, luister maar naar dit liedje van Macho Man Macho. Het was voor haar de eerste schooldag in het middelbaar. Pest je ver, pest je ver. Daarover gaat het liedje, dus luister maar. Ze had zich mooi aangekleed met haar zwarte jeans. Rood topje, laarzen en mooi gemaakt met haar make-up, mascara en oogschaduw. Ze was helemaal klaar voor haar eerste schooldag in het middelbaar. Pest je ver, daarover gaat het liedje, dus luister maar. Pest je ver. Twee maanden later zat ze de schoolpoort binnen, met haar hoofd gebogen, omdat al die tijd niemand haar had gemogen. Ze durfde niemand aan te kijken, dat zou het alleen maar erger maken, nee. Pesten vindt macho man niet oké. Pest gevaar. Wordt je gepest, macho man staat voor je klaar. Pest gevaar. Wordt je gepest, macho man staat voor je klaar. Pest gevaar. Daarover gaat het liedje, dus luister maar. Pest gevaar. Om niet op te vallen ging ze achterin zitten in de klas. Pest gevaar, als jij zelf gepest wordt, dan weet je hoe dit meisje zich voelt. Pas. Iedereen noemde haar kutje, kut-emotje in de klas. Pest gevaar, iedereen noemde haar kut-emo. Pest gevaar, luister maar naar dit liedje van Macho Man Macho. Pest gevaar, bang hem uit je schulden of in elkaar geslagen te worden tijdens de pauze. Ging ze zoals altijd schuilen in de meisjes-wc op school. Stop pesten, want pesten is niet cool. Pest gevaar. Dit deed ze elke schooldag, omdat ze bang en verdrietig was. Omdat ze uitgelachen, uitgescholden, in elkaar geslagen en gepest werd door haar hele klas. Pest gevaar. Word je gepest, maak je mand staat voor je klaar. Pest gevaar. Word je gepest, maak je mand staat voor je klaar. Pest gevaar. Daarover gaat het liedje, dus luister maar.